Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel je even kort voor. Ron Kamerman, voorzitter World Festival Parade Brunssum. En ik ben Gerard Aalofs. Ik ben een van de werkgroepvoorzitters en vrijwilliger van de Parade Brunssum. Kijk. En dan ga ik even vragen voor de mensen die het nog niet weten. Nou, in Brunssum weten ze het natuurlijk wel en ook verder buiten. Wat is het World Festival Parade Brunssum? Ik ga het kort proberen samen te vatten. World Dance Festival met groepen van over de hele wereld. Modern dance, folkloristische dans, verbroedering, verbinding en heel veel toeschouwers. De oorsprong, waar is het ooit begonnen? 1953 was de watersnoodramp in Nederland. En toen zou er ook carnaval gevierd worden in Limburg. En toen heeft men gezegd, het piëteit, het medeleven van, dat gaan we niet doen. We verplaatsen dat en we maken daar een zomercarnaval van. En dat zomercarnaval is uiteindelijk ontaard, zeg maar, in een dansfeest en in een muziekfestijn, wat uiteindelijk Parade Brunssum is geworden. Ja. De editie 2024 is de hoeveelste editie? De 18e editie, als Gerard en ik het goed hebben uitgerekend. Oké, als het niet goed is, krijgen we dadelijk wel een telefoontje, denk ik. Nu is dat natuurlijk door de jaren heen. Hè? Uit allerhand landen komen ze naar Brunssum toe. Mm-hmm. Was dat in de oorsprong ook al zo? Ja, dat in het verleden, en dan kijk ik even naar het verleden. Ja. Veel verschillende nationaliteiten die hier aanwezig waren. En dan krijg je ook cultuur en dans vanuit die desbetreffende landen, wat wat men hier laat zien. En dat is eigenlijk een soortement van eigen leven gaan leiden. En uiteindelijk is dat dansfeest uitgebreid naar andere landen en sterker mondiaal geworden. Was eerst misschien wat meer Europees. Mm-hmm. En wij hebben uiteindelijk ook gezegd van we willen het verder moderniseren. Een stukje modern dance wat ook zijn roots weer vindt in de folkloristische dans. Maar ook kijken of we het toekomstvast kunnen maken en houden. Dat betekent ook dat je je iedere keer weer heruitvindt en zorgt dat je ook qua geografie, maar ook artistiek, zorgt dat je voeling blijft houden met datgene waar mensen naar op zoek zijn, zonder, zeg maar, de kern van je verhaal, ook de roots, zeg maar, van de dans te verliezen. En ook in ere te houden, zeg maar. In ere te houden. Het was eigenlijk appeltje eitje toen jij dat zei in het kader van het mijnverleden. We hadden Spanjaarden in de mijn, we hadden Italianen in de mijn, we hadden Hongaren in de mijn, Polen, ja, wou ik dat zeggen, Polen. Ja, het was echt toen al eigenlijk een mengelmoes, hè? Ja. Ja, dus de eerste optocht konden ze inderdaad al voor een groot deel vullen met gewone inwoners van Brunssum. En dan ook nog aangevuld met gymnastiekverenigingen, de muziekverenigingen. Ja, in die tijd is het ontstaan en konden ze toen al een hele mooie optocht maken samen. Mm-hmm. Ja. En jij, even naar jou, Gerard. Werkgroepvoorzitter, zowel van de vrijwilligers als betrokken bij de opening en de sluiting. Even voor de beeldvorming, hoe lang ben je daarmee bezig met zoiets? Nou, ik heb toevallig gezien dat wij een jaar geleden, zeg maar, de eerste vergaderingen hadden van de werkgroep. Dus we werken daar minimaal een jaar aan met z'n allen om deze editie weer helemaal vorm te geven. En het fijne is eigenlijk, normaal was de parade eigenlijk maar 1 keer in de 4 jaar. Nu gaan we hem 1 keer in de 2 jaar houden. Dus we hebben, zeg maar, even pauze. We kunnen evalueren straks naar deze editie. En dan gaan we eigenlijk alweer een halfjaartje verder, beginnen we alweer te bouwen aan de editie 2026. Ja, dus eigenlijk al logisch dat het maar 1 keer op de 2 jaar is, eigenlijk. Ja, zou je bijna zeggen. Want als je een jaar voor voorbereiding of 1,5 jaar voorbereiding nodig hebt, ja, dan moet je vol met dikke banden gaan fietsen, want anders red je dat niet, hè? Ja, absoluut. Ja. En daarmee willen we ook in een soort cadans zitten, zeg maar. Precies, je bereidt voor. Ja. Op het moment dat je stopt, dan weet je weer voor de volgende editie, oké, dit is de groep waarmee ik het ga opbouwen voor de komende 2 jaar. En het is inderdaad een editie nu iedere 2 jaar. Voorheen was het 1 keer in de 4 jaar. Maar dan heb je echt weer de tijd nodig om alles opnieuw in te richten. Hoe zat het ook alweer, et cetera, et cetera. Laat eens wat smeuïgheden van het World Festival Parade naar boven komen. Wat bedoel je precies met smeuïgheden? Ik ga je wel vertellen wat we gaan doen. Dit is al fantastisch, hè? Ik hou het even in beeld. Misschien kunnen we dat even... kijk eens. Ja. World Festival Parade Brunssum 4 tot en met 7 juli 2024. En een prachtig programmaboekje. Mm-hmm.
Dance All Day, full color. Het is werkelijk niet te filmen. Dit is alleen al een collectors item waar. Vertel. Ik ben het hartstikke met je eens. Het is overigens Dare to Dance is het thema voor deze editie. En de Durf te dansen. Dat is die voor 26. Dus je hebt dan een scoop weggegeven. Oh, Jesus Christ. Ja. Oké. We hebben een 14-tal dansgroepen van over de hele wereld. Dat zijn er een aantal meer dan vorige editie. Daarbij proberen we ook van over de hele wereld te spreiden, zeg maar, groepen hier naartoe te halen. Heel mooi ook tussenprogramma. Ik wil er nog een aantal noemen. Dat is Benito Dien bijvoorbeeld, Studio Herlebrand, maar ook Oxygen. Een groep die vorige keer ook voor het eerst heeft deelgenomen. En die hebben toegezegd ook deze editie weer te komen. Ondanks dat ze heel erg of behoorlijke landelijke bekendheid genieten. Vind ik dat heel erg mooi dat groepen zich ook zeg maar aansluiten en blijven aansluiten aan dit festival. Programma, en dat staat ook in het programmaboekje, een bomvol programma van 4 tot en met 7 juli. Een programma dat start om 10 uur en het eindigt om 1 uur in de nacht. Daar zitten ook heel veel workshops bij voor jong en oud, dansworkshops, maar ook voor kinderen om dreamcatchers bijvoorbeeld te maken. Er is van alles te doen, silent disco, noem maar op. En dan hebben we natuurlijk nog de paradevoorstellingen in het openluchttheater. Ja. Een feerieke omgeving waar we hele mooie voorstellingen gaan laten zien. En waarbij we mensen uitnodigen om met elkaar dat te ervaren en vooral weer te verbinden en te verbroederen in een wereld die toch al heel sterk polariseert. Ja, complimenten trouwens aan de gemeente Brunsum. Wat is dat een prachtige locatie, dat openluchttheater. Helemaal met je eens. Ja, prachtig. En waar Ivo Rosberg trouwens ook nog een rol in heeft gespeeld, hè? Klopt, ja. als ontwerper. Ja, ontwerper. Hij zal overigens ook een nummer nog te horen brengen. Ja, dat zal ongetwijfeld. Ja. Hij is altijd bij Brunsum betrokken als zoiets is. Noem de landen even, jongens. Kom op zeg, het is ongelooflijk. 14 landen komen naar Brunsum. Gerard? Zal ik ze oplezen? Het is geweldig. Het is de Verenigde Staten, Noord-Cyprus, Mexico, Bulgarije, Costa Rica, Noord-Macedonië, Taiwan, Argentinië, Ghana, Colombia, Thailand, Venezuela, Georgië. En er komt ook een bijzondere groep nog uit Nederland. Dus dat is toch al super de moeite waard. Weet je wat ik nou geweldig vond? Hij noemt ze in een andere volgorde dan hier. Ik denk, dan moeten we opletten dat we geen vergeten. Ik ga even naar Gerard. Gerard, die vrijwilligers, hè, ze zijn natuurlijk onmisbaar, maar hoeveel vrijwilligers zijn er betrokken bij het World Festival Parade Brunsum? Ja, dat zijn er zeker tussen de 250 en 300. En ik denk dat als we dadelijk de optocht op de zondag hebben, dan komen er zeker nog 50 tot 70 vrijwilligers bij. Het zijn er een heleboel, ja. En waar haal je die vandaan? Is dat een basis waar je altijd op kan vertrouwen? Of doen jullie elke editie een oproep? Dat zijn eigenlijk heel veel mensen die zich al jaren verbonden hebben aan de paradefamilie, zo noem ik ze altijd. En uiteindelijk willen die ook ieder jaar weer klaarstaan. Maar sinds deze editie hebben we echt ook die vrijwilligers ter hand genomen om nieuwe vrijwilligers te gaan werven. Omdat het natuurlijk ook nodig is dat er jong bloed in komt. En zodat uiteindelijk ook mensen kunnen zeggen, weet je, ik kan een stapje terug doen. En ik heb alle vertrouwen erin dat die parade gewoon goed georganiseerd wordt. Dat zegt iets over Brunsum, mannen, wat jullie daar vertellen. Want als jij genoeg vrijwilligers hebt, want de meeste items zijn, dan moet ik altijd een oproep plaatsen van, ja, ze hebben nog vrijwilligers nodig. En jij zegt van, nee, wij zitten, gebeiteld, zullen we maar zeggen, hè? Ja, dat is eigenlijk ongelooflijk. Maar we koesteren ze ook. En ze worden ook heel goed betrokken eigenlijk in het hele proces. Dat is ook een heel groot compliment aan het bestuur. En we worden echt goed op de hoogte gehouden van de visie en de plannen en de missies en de grote toekomstplannen die er zijn. Ook dadelijk richting het jubileum in 2000. Wanneer is het, Ron? 28. En door mensen echt te waarderen en mee te nemen, verbind je ze ook eraan. En ja, misschien is dat ook nog goed om te vermelden. Parade, dat stroomt mensen door het bloed in Brunsum. Hè? Dat is niet zomaar iets. Hè? Wat zegt hij dat mooi, hè, Ron? Wat zegt hij dat mooi, die Gerard, hè? Dat is een virus. Ja, wie Gerard? Ook. Het vrijwilligersvirus is Gerard. Ja. Iedereen heeft eigenlijk zo zijn eigen herinneringen. En er worden bijvoorbeeld nu ook workshops gehouden in de verzorgingstehuizen, zo moet ik het zeggen. En dan gaan mensen vertellen eigenlijk wat hun eigen herinneringen zijn aan de parade. En dan hoor je verhalen bijvoorbeeld dat mensen als jonge kinderen gasten mochten ontvangen thuis. Want in die tijd toen het pas begonnen is, zaten ze allemaal bij gastgezinnen.
En dan moesten de kinderen uit het bed, want de gasten moesten in het bed slapen. En dan moesten de kinderen vroeg opstaan om de boterhammen te smeren voor de gasten. En dit soort herinneringen, dat dragen mensen gewoon met zich mee. En ja, die willen er ook nu weer bij zijn, via de televisie of whatever dan ook. Nogmaals, het zit echt heel diep. Ja, chapeau voor al die inwoners en die vrijwilligers natuurlijk van Brunsum. Want zonder vrijwilligers, even een applausje voor jullie. Zonder vrijwilligers gaat dat gewoonweg niet. Ron, wil jij hier even nog iets aan toevoegen? Ja, uiteraard. Ron die zat driftig te schrijven. Ik denk, die gaat nog gewoon even wat vertellen. Nee, 3 juli beginnen we stiekem al met de parade. 3 juli hebben we een voorstelling, een hele mooie voorstelling voor die vrijwilligers. Dus wat dat betreft even aansluitend bij de woorden van Gerard. Koester de vrijwilliger. En we hebben ook gezegd van we gaan zorgen dat we een heel mooi avondvullend programma ook voor hen gaan bieden. Dus we beginnen al. Ze hebben eigenlijk al de scoop. Hè. Ze hebben al datgene wat gaat komen. En dat krijgen ze op 3 juli te zien. De meesten die krijgen dat pas na het evenement. Jullie zijn weer uniek. Hè? Jullie doen dat voor het evenement. Klopt, ja. Niet bang dat ze afhaken na die voorstelling? Nee, natuurlijk niet. Nee, ik had het net over. Ik noemde dat virus in de zin van je wordt ermee besmet. Ik merk het met mensen die er voor het eerst komen en het meemaken. En of het nou bezoekers zijn of degene die deel uitmaken van de organisatie. Ze achteraf zeggen van dit is toch fantastisch. Dit is iets dat gaat in 4 dagen leven. Ik wil er de volgende keer weer bij zijn. En zoals Gerard dat net ook al aangaf, we koesteren dat, we omarmen dat. En we proberen die vrijwilliger daar ook echt bij te betrekken. We vragen ook, wat kunnen wij nog verbeteren? Wat kunnen wij leren van jullie? Ja, absoluut. Ook om. Evalueren, altijd goed. Dat soort dingen. Ja. En dat tot nu toe, ik klop even af, werkt dat heel erg goed. Ja. Ron, eventjes naar wat er allemaal te doen staat. Het meeste gratis, maar vertel. Ja, het festival is grotendeels gratis, inderdaad. Zeker ook de paradeoptocht op 7 juli. Die begint om 1 uur. Vooral komen kijken. Is altijd heel druk bezocht. Om 1 uur? Ja, om 1 uur. Belooft weer helemaal fantastisch te worden. Staat het in de agenda? Daarnaast, maar dan ga ik eventjes terug. Gaan we naar 4 juli, de donderdag. Is de officiële opening om 5 uur. Die is ook voor iedereen toegankelijk. En dan hebben we de eerste avondvoorstelling om 8 uur. En dat zijn eigenlijk de enige voorstellingen in het openluchttheater die betaald zijn. Dat kost 15 euro per kaartje. En voor de rest is het hele festival in het Vijverpark gratis toegankelijk en gratis te bezoeken. Met de parade moeten we trouwens zeggen, hè, dan is een gedeelte natuurlijk afgezet. Kun je niet overal parkeren in Brunsum, want het heeft dan met de parade te maken. Hè? Het heeft met name te maken als de optocht is. Dan moet je er rekening mee houden dat je even een plekje moet zoeken in Brunsum, maar er is voldoende parkeergelegenheid. Tijdens het festival zelf, dus buiten de optocht, is er ook voldoende parkeergelegenheid in Brunsum zelf. En ik hoorde Gerard al zeggen, en het meeste is gratis. Dus ja, in Brunsum zijn alle parkeerplekken gratis. Dat meen je niet? Parkeerplekken, ja. Nou, geweldig. Ja. Goed, alleen tijdens het festival? Nee, het hele jaar door. Dus, dan moet het eens even goed gemeld worden, want dat wist ik zelf niet. Oké, goed. Geregeld. Bij deze, in Brunsum het hele jaar door gratis parkeren. Goed, volgende. Ja, ik wil nog even volgende. Zo'n festival, dat doe je met vrijwilligers, maar dat doe je ook samen met de gemeente. En dat moet ook eventjes benoemd worden. In dit kader hebben we ook met wethouder Hugo Jansen, maar ook met burgemeester Wilma van der Rijt een goed contact, goed overleg. Hoe gaan we dit vormgeven? Maar natuurlijk ook met het ambtelijk apparaat. En dan vergeet ik beslist een aantal namen. En kijken dat we er ook in gezamenlijkheid in optrekken. En dat mag ook wel een keer benoemd worden. Ja, Gerard, die vrijwilligers. Jij bent onder andere werkgroepvoorzitter van die vrijwilligers. Tijdens het festival. Hoe hou je die vrijwilligers scherp? Kun je daar iets over vertellen? Ja, wat wel een leuk is om te vertellen, denk ik dat we dit jaar ook werken met een crew catering. Dat klinkt heel deftig nu. Maar, dat klinkt heel goed zelfs. Iets heel goeds. Dus vrijwilligers die dag werken, die worden ook lekker verzorgd door een goede lunch en een goed avondeten. En op die manier proberen we natuurlijk ook de vrijwilliger goed te verwennen. Want die moeten hard aan de bak. En stel voor, het wordt heerlijk warm. Daar gaan we eigenlijk vanuit. En er komen heel veel mensen kijken. Er komen ook mensen die hebben heel veel vragen aan je. Alles moet toch onder spanning vaak gebeuren. En dan worden ze goed verzorgd. En dat zijn ook momenten waar we dan gezellig bij elkaar zitten en kunnen evalueren en de mooie dingen kunnen delen. En natuurlijk ook hier en daar wat kunnen bijsturen als het nodig is. Dus daar is voor gezorgd. Absoluut. En verder, ik had het over de opening, ik had het over de paradeoptocht. En uiteindelijk heb je dan ook een sluitingsavond. En die wordt afgesloten met een ronduit fantastische lasershow. Dat is
komt dat te zien. Ja, en dan bij die vijver. Prachtig, hè? Ja, en de lasershow is uitgebreid. Je zegt het heel goed. Ja. Met een extra lasergedeelte wat over die vijver gaat schijnen. Dus we hebben de voorfilmpjes gezien. Dat belooft ontzettend mooi te worden. Gerard, jij zei net iets heel belangrijks. Je zei van, ja, dat moeten we de mensen nog even vertellen. Want... Ja, weet je, ik werk zelf bijvoorbeeld in Sittard. En dan zeggen mensen, Gerard, waar is dat dan? En dan zeg ik, dat is heel simpel. Je moet gewoon naar het centrum van Brunsum rijden. Daar staat nog een heel oud mooi gemeentehuis. Mm-hmm. En daar ligt de vijver, het Vijverpark. En daar moet je naartoe. En rond het Vijverpark ligt overal prachtige parkeergelegenheid. Dus loop naar de vijver toe en daar gebeurt het. Dus je kunt het niet missen gewoon. Ja, en dan de lokale horeca in Brunsum. Die moeten we ook even een veer op de hoed steken, Ron. Ja, in die zin dat ik noem het even de Verenigde Horeca is. Ja. En dat is de vorige editie heeft dat plaatsgevonden, heeft heel erg goed gewerkt. Helpen ook heel goed mee, zeg maar in het organiseren, het verzorgen van de drank in dit geval. En dat, ik moet zeggen, een hele goede samenwerking. Mag ook wel een keer genoemd worden. Ja, natuurlijk. Als we het hebben over de folklore, er zijn ook mensen die graag andersoortige muziek beluisteren. En we hebben in het Vijverpark ook een aantal bands. Mm-hmm. Dus wat dat betreft is er voor elk wat wils. Enerzijds kun je de voorstellingen bezoeken, je kunt de workshops bezoeken. Maar als je zegt, ik wil lekker meeswingen op de muziek van een aantal van deze bands, dan kun je daar naartoe. Kijk, dat programmaboekje, ik laat het nog eens even zien, dat krijg je natuurlijk daar in Brunsum. Maar als je nou gewoon naar de website gaat, dan kan je ook kijken wat er te doen is, toch? Het is een kleurrijke website en daar staat alles op. En daar staat zelfs onze kettingdans, noem ik het maar even op. En misschien eventjes, ik weet niet of we dat benoemd hebben. Dat jij nee, ze hebben nog vergeten eigenlijk. We hebben dit jaar een paradedans ontwikkeld in samenwerking met de dansscholen Hellebrand en Benito Dien. Die hebben de handen in elkaar geslagen en we zijn op pad gegaan. We hebben badmeesters, de wethouders, het paradebestuur, scouts en hebben we gevraagd. Die hebben de dansje ingestudeerd, daar hebben we een hele leuke clip van gemaakt. Die kun je ook via de website bekijken. En het is de bedoeling dat straks iedereen in het park gaat meedansen op dat geweldige nummer. En dat gaat helemaal goed komen. Dus zeer de moeite waard. Ja, en de 2 dansscholen van Brunsum, hè? Wat wil je nog meer? Ja, geweldig. Ja. Alle 2 toppers trouwens, hoor. Ik ken ze van vroeger. Succes daar, mannen. Heel goed gedaan. Het is 1 grote verbroedering daar in Brunsum, zeg. Als ik dat zo hoor. Ja, ik ben het helemaal met je eens. Ik blik even terug naar de vorige editie. De eerste dag hadden we het net eventjes over dat het door het regen... Ik was aan het appen toen met Ron. Ik zeg van, hier in Kerkrade, hier is het een gieten. Nou, ik weet het nog goed toen. Ja, klopt, en toen kregen wij er ook last van. Ja. Maar de dagen daarna hebben we fantastisch weer gehad en is het festival ook... niet letterlijk, maar het is gewoon ontploft in de juiste zin van het woord. Met enorme toestroom van publiek en een enorm gevoel van verbinding en verbroedering. En dat is mij bijgebleven. Wie je bent, wie je wilt zijn, maakt niet uit. Je komt daar naartoe en je maakt er met z'n allen een gezellig feest van. Maar rest mij jullie een goede terugreis te wensen. En lieve mensen, ga allemaal naar het World Festival Parade in Brunsum 2024. Want u moet tot 2026 wachten als u het weer mee wilt maken. Van 4 tot en met 7 juli moet u in Brunsum zijn. Ron en Gerard, bedankt voor de komst naar de studio. Goed thuis en met de magische woorden adieu, neem ik afscheid van jullie. Adieu. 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 Hoi hoi.